Woensdag gehakt, nee, het is alle soorten vleesdag. Je weet waar bij slager, alsjeblieft. We begin bar alle de feestvieren. Alle de smaddy de ina drukte nono de in a binnenstad. If ide ina file gefileerd lid a combinatieknop en de gestrest. We me bar den bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Denk expediteur. Personeel voor UCC die daar aan vakantie momenteel de committee. Sa subscribe op our YouTube channel. Decalogisch bekeken zo. Ready see. Na a decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En hij zegt het zal strakker en strenger moeten gebeuren. Zero tolerance. Dat one tak de no acceptering. Nee, de no one is smambari. De no one smambari. Want agerleki. De criminele bradiskopu. Werkallergische jongens. Leg de maar in mek overuren momenteel. Want laatst misschien een filmpje. Bij een sebrefata op de bronfiets. En rij vessa wenkri. 2 dames gaan voorbij en hij krijgt plotseling een kettingreactie aan mijn graba vrouw Ketty en de toe vrouw Lombaka man. A afkwart saka bongrobita ben tussen Tuwagi, Jigas en Karma was vlak daar. Niet die artiest Karma bedoel ik hoor. Karma teken direct aan mijn boksanga wagi fadong, wemigado. Dat gelijk dus maar van OOT, een omstandersondersteuningsteam. De loont en gelijk. Na moffum, koffum, klapstoel, baksteen, hijskraan, trapesium. Dus dat gelijk de omstanders kon houden aan. Begrijp je zo? En ook dat filmpje heeft Kenneth Amoxie, de minister van Justitie en Politie, ook gezien. En hem gebreken na matak, nee, het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dus hem gebreken taki. A bestrijding voor a criminaliteit o abif go inwa eerste versnelling. Nee, raf. Echt neutraal. Tweede versnelling. Want hem gebreken taki. Strenge maatregelen. Zet de opkomst voor pak a criminaliteit aan. Want de afkwart saka bongrobita ongeletterde sanobe wan guascoro en ze zijn werkallergisch. Ventak nomo de wam saayar mooi. Ze willen ook schreeuwen, ja joh, maar dit hebben we een rock of man bar. Ja, je begrijpt wat ik bedoel. Zo. En eenmaal de man tak na mond van het jaar. Bigis ma belobe tak mofoyari. Omdat na mofoyari, dat wabif mek ip chinso moro bari. Mek de man saptaki a criminaliteit. Nanga ala de afkwat saka, zeg haris masan we a konsari. Is genoeg geweest. Dus nu de ai begin nanga chinso moro surveillance. En me bar de man. Teshi wan mij wakker na foto aan mij wakker rek en luku. Nog gebareken taki, hij heeft niets te doen. Want nodig walo lanti, desa en move den op den uniform. Dus gide massekis kettingreactie, u bent gewaarschuwd. Want ik gebareken taki, de man begin luku vader kan voer a controle opbakken. Want het gevoel begon te ontstaan. Bij de samenleving. Taka zijn bij de Wild West. En dat de afkwart saka bij abba gelegenheid verterroriseren volk. Maar no inwa agu staat wetang. En daarom ik we begin melden. Tak Kenneth Amoxie. De minister van Justitie en Politie. Tak ane moxie. Nanga de criminele bradiskopu. Dus het wordt een zware en harde aanpak. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En is mi lees krant, ik wilde direct lachen. Ik denk maar even, kom barrelen dus maar op in Holland. Zij volgen gaat Tapadek. Ja. Maggie. Lydia. Gerald. Bouta nanga winnen dat in een café. De kluif. Wanneer abonneert a café tapu. Café Dravers ook toe tapu. De kruidmolen hermetisch. Midland, tapuripa. Maar dan waarom dan? Omdat de COVID-19 situatie in Nederland kon zo dusdanig dat de man brengen terug dat met de kerstdagen in Nederland bedoel ik er nog een broeia. In Nederland maar 3 mensen op bezoek mogen komen, voor de rest jaguar. Begrijp je? Maar de Arkino, dat die man leest aan de West. Nee, aan de West. Sorry, aan de West. Na de ware tijd van woensdag 23 december, die me bedoel.
Dat men leest, Nederland geeft negatief reisadvies voor Suriname. Sang! Of all the nerve. Voor alles maar. Dus bijna me praat, look who's talking. You die COVID e puil uit en het te voet e wakka e tek taxi dat in Holland. Dat Holland, Nederland, geeft negatief reisadvies. Dat komt niet naar Suriname. Wel luister, dat blijft met je COVID daar. Zo. Je leest dat tekening en Volvo. Want hem geberekend dat bakka die de maatregelen. Die de maar bij abif kondig afdappen. Voor zorgen dat Chimpis veiligheid de. Dus mijn actie Lolita in België. Als het ook zo is dat het ook daar kolonel tegen me na even strak asan de dappen. Zij gebeurt eigenlijk. Want in meka berekening van geberekening. Dat kan nog grap een jaar dis. Nog grap een jaar dis. En nog grap een jaar dis. COVID no look en mek grap. Dus daar heb je de zo morgen ernstig. Want dat we bar feko, lolo, ja de maat schrijft ook toe dat Nederland nodig en dat blijft pas de aan. Want de maatregelen daar zijn verscherpt, omdat het aantal besmettingen dat we ook toe dit te voet en de verscherpt. Maar dan miskrekkie, die me leest in de ware tijd. Nederland geeft negatief reisadvies naar Suriname. Soboeng, je hebt geen COVID daar nou. Je leest haar tekening en Volvo. Daar. Dek. En soms om een beter beeld te krijgen. Dan je doet sa big check besingen. Je bent check die statistics. Dus je check de statistieken. En je berekent dat voor op de statistieken, dat is meten weten. En niet meten wil zeggen vergeten. En als iemand je het laat vergeten, dan ga je heel weinig weten. En je berekent dat je voor die ube wil meten. Voor kan weten dat de consumentenindexprijzen, dat ook in China is dat naar 50% zijn ze gestegen tegenover vorig jaar. Dus daadwerkelijk, ano grappa jadis, maar denk je den boy alles heeft den sabi, ano Dragon Family nanga pianko. Maar werkelijk, ano grap in 2021. Het ziet er grimmig uit. Wel, hem berekent dat een gemiddelde stijging van de consumentenprijzen van 56,4% tussen november vorig jaar en november dit jaar. Ik geef aan dat nu de Asankon Suriname en Suriname en we voelen het allemaal samen. En dat wordt bevestigd van A tot Z door de man wiens naam begint met A en eindigt met Z. Ik heb het over Armand Becky Sunder. Een Becky dan een Mackie. Eerst een Becky dan een Mackie. Wel, ik weet niet als hij het ook heeft over die prijs van die Becky voor die Mackie. Of die Mackie van die Becky. Eén van die twee is volgens mij ook gestegen met 50%. Maar we drive-through als situatie heeft. Begrijp je? Nee, we gaan gewoon er door fietsen. Nee, of door autoen. Laten we het gewoon zeggen. We drive-through. Zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Ik berekent dat hij is de aangewezen persoon bij de vakcentrale en aan mijn taxibedrijf Fulltank. Comita Media voor mij desmasref Big Sabrina. Dat als en indien op een gerekening van geberekening zijn maar Mickey Mouse dat de consumentenindexprijzen voor dit jaar met 50% gestegen zijn. Dikke Willems denkt dat de mensen met de helft van hun salaris kunnen uitkomen en niet meer met hun heel salaris. Wachten, nee, want nee, van zo met takasan. Ze kunnen met de helft van hun salaris. Dat is eigenlijk, dus mij draai morgen. Nee. Ze kunnen met hun heel salaris de helft kopen van wat ze gewend waren te kopen. Nee, in meka berekening 50% is de helft, toch? Nee, dan ben grap aan 50 naar banku. En in een grap aten contranga. Vroeger was een vrouw, een huismoeder, een alleenstaande vrouw. Bekam sawan die aan een banku. Nee, even eerlijk, eerlijk. Vroeger die een vrouw een banku one day. Alla day one banku. Dat toch een vrouw ben jama banku. Bekam kibri one day van banku. Maar banku dat bepot en boom. Maar nou de vrouw nog maar tek genoeg aan een banku. Wan banku nee sari. Dus de vrouw abif stuku walo banku. En de banku, de moeilijk voor tegenwoordig. Want de master heeft net die banku zomaar. Begrijp je? A banku contrang afkissie. Dus dat de vrouw abif luku nou. Fadon yama banku. Want a banku, ik voorzie denk a banku bayeren. A banku kon lek wan blauw nou de. Dus vrouwen abif nyam meerdere bankus nou de. Voor de kan ko uit. Ik bedoel, moro banku moest de. Voor de kan. Dus nee, je begrijpt wat ik bedoel toch? Zo. We arki luku zie. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Wanneer de geberekend taki morlof op paisan doe. Is heb je toch een monitor op komen te wanen. Daarmee bedoel ik dat er een loonronde komt. Maar naar zeggen van Armand Sunder. Dat geeft hij aan dat het belangrijkste is dat er gewerkt wordt aan de prijzen in de winkels.
Dat er gewerkt wordt aan de inflatie. Want het heeft totaal geen zin. Dat je kiest een sing morlof voor een monitor. Maar dat je door het zien naar een winkel, dat je China Eastern dat steeds nog de prijs is in de lucht. De prijs is in de vlucht. Agirlijk kan prijs ophangen. Een vliegmachine. Nee, een vliegmachine. Want een vliegmachine op een schuin. Die is correct wel ook toe. A openlijk Airwolf. Zo. En dat maakt de situatie grimmig. En hem berekent taki. Dat ziet 2021 er een beetje somber uit. Dan met denk ik aan Dragon Family naar Pianco. Ano grappa yadis. Je leest haar tekening. En Volvo. Ta. Pa. Dek. En dan ten aanzien van dat van die recruten. Want ze zijn eindelijk toegelaten. En usap ube takasanjakba in het programma Tappa Dek. Dat dadelijk in omschrik aan de oma schrijft o twijfel om aangifte te doen. Want tefke een politieagent in kwestie die voor de deur staat. Even een lookboom na Semman die bij haar oma keert die 3 jaar terug. Begrijp je? En oma herkenning. Want oma troi wat raak, oma takke mofo. Dus im berekent, oma berekent mikado. Asan wuroko of niet? Zo. Want pa se de fata bij de gewoon kettingtrekker. No a contra een politieagent. Den je wangon bij. Mikado dan. Mikado masra hemel. Je hebt niet zo. Je leest dat tekening en Volvo. Maar dan zeggen van Oela. Raoul Hellings. Voorzitter van de politiebond. Dat geeft hij aan dat voor het eerst. In de 13 jaar die Amandina Korps zit er het voor het eerst. Dat recruten zo worden toegelaten zonder cachet. Dus if a chat no de, dat is santang. Begrijp je? Als chat no ben de, dus die recruten zijn binnengebracht alleen met het eerste deel. Begrijp je? Zonder uniform, niet eens een bloemetje erbij. Maar je hebt berekend taki. Toen Atori taki tak, hoe zit het met de 3? Zijn ze Frans, Abori, Soumana, den 3, de Frans. Is het meneer nummer 1? Wakti, is het meneer nummer 1, 2 of 3? Maar één van ze daar is geen Frans Abori, maar is Frans Tampori. Dat want taki, ze gaan er buiten blijven. Ze mogen niet meedoen. Dan ook kan join the club. Dan ook kan tak, stop, politie. Nee, dem tak, ik zou politie zijn. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar in begerekend taki baka die ube Jeremia in Biggie Osof Kondre. Pe a president beleg walesa komit a volksmuziekschool. Dat wan boom Biggie deel de voor de recruten die ondeugend, ze deugen niet. Maar dan baka de ube Jeremia, wat is het eigenlijk? Want im gaan berekenen wanneer je wil werken voor de politie. Te je want de police, dat im de wan clean police. Want we hebben al genoeg justitiële criminelen. Dus hem gaan berekenen want de eerste eis de. Je moet van onbesproken gedrag zijn. En arkiboom. En je mag niet met de politie in aanraking zijn gekomen. Dat want tak no enkri, no jura dan da loisi bigis mabotaki. De kel musko leiter vloed Juventus teki. Even begrijp je me bedoel. Maar Arki, Luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen van de PG. Procureur-generaal, de heerselectie en wervingprocedure team moest de op de schop. Allemaal de ka ja gewar. Want in begerekend tak a eerste eis. Voor je kan trouwen lanti. Dat want taki je mag niet in aanraking zijn gekomen naar de lanti. Want hoe zal het aanvoelen? Scoutu e gof go tap wan illegaal pressie. En 3 topman voor scoutus doe naar pressie. Gewoon net chillen. Begrijp je? Kan je je voorstellen hoe integer dat korps van ons is? Maar de Arki, Lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Na zeggen van de PG, dan toch een situatie los op, omdat een regering creëert een vertrouwensbasis. Wel, Luku is op vasande, lek van Moses B. na lyrics blambe singasan, im tak van de sande, in om doen baka, im doen precies pede, maar je moet het precies daar doen. Dus im geberekend taki, een regering begint aan ruimte. Dat voor de eerlijk en taxibedrijf nadenk en dienstnamelijk ba, bent u al in aanraking gekomen met de politie, ja of nee? Maar ik berekenen een x-aantal van deze recruten is geen jokkebrok en heeft gelijk de waarheid verteld. Zeg ja, ik was aangehouden, maar het ging om iets anders en was aan Samidu. Ik was verdachte in die zaak. Dus voor iedereen die geen jokkebrok is geweest en geen zakdoekje leggen, niemand zeggen hij is gaan uithangen, die krijgt op basis van vertrouwen. Want als staat tegen je eerlijk, zeg ons eerlijk, en je hebt het eerlijk gezegd aan de staat, dan mogen we ervan uitgaan dat de staat dan ook eerlijkheid betoont in deze, om dat vertrouwen niet te schaden. Maar de eerste, Sabige leef vanaf dag 1.
Dus dadelijk je op je anogie een PG dat je de eet gaat afleggen. Maar je staat te liegen als een paardendief. Want de actie ben je in aanraking geweest met de politie. Migado, na lek van Snoop Dogg Bissing murder was the case that they gave me. Ain't no jackal, gin and juice. I'm on my way to jail. Hugging on my gray suit jacket from head to toe. Hoor en gimme. Want if na murder was the case that they gave you, dan you no kan verwachten dat zo'n case no door een OM, POM oluku dat geven. Ko check de mensen die moeten worden beëdigd. Maar van een man die is naar een amasa dit hebben verdachte lijst, abba zelf de naam en personalia. Zeep ze eigenlijk. Want ik aher integriteit voor een korpsdienst. Er wordt te grappig gegooid. Want nu kan alles, nu mag alles en nu moet alles kunnen. Want hoe ben je Mia? Dat de vraag was gesteld, wanneer worden die drie? Ja, welke van de drie? De Frans Apori, zo 12 de drie. De Frans, is het de meneer nummer 1. Una sabi heeft naar nummer 1, 2 of 3. Maar wat zeker is, nadat eigenlijk een procedure zijn de man doorloopt voor door het idapin. Want typisch eerlijkheid naar een toe jokke brok bedien. De eerlijke mensen die hebben een kans gehad op basis van het vertrouwen. Maar die jokke brokken, de was dat dit al leggede. De bedoeleks man de bos Sabrina. Zij kregen geen kans omdat je eerlijk moet zijn als politieagent. En je begint al gewoon. It nap dappe. Dat eerlijk APG bij wat tak. Jelle. Sam. Jelle. Bent u aan raken ook met de politie? Nee. Jelle. Oh. Gewoon walof de belle. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En de bottle sweetie. Bari moet stap. Dus ook al is iets lekker, het moet ophouden. Maar soms is het niet eens lekker, maar het is wel lang. Dan wil je het lang hebben en niet lekker. Soms moet het kort zijn, maar toch lekker. Soms moet het dik en lang en kort zijn, maar niet lekker. Dus zei ze eigenlijk, maar het was lang. Het is nu korter geworden. Het was dik. Het is nu niet meer zo dik. Maar het gaat ook niet meer zo lang duren. Want de verkoop- en afschietperiode van vuurwerk wordt ingekort. Heren. De verkoop- en afschietperiode is niet meer zo lang abere. Dat ik het is lang die lala. Dat meldt Alten met de bekendste familienaam. En als je om je heen kijkt, moet je een familielid van Alten zien. Want, go testen even. Pinas, Jumetaki. Zie? Om even te draaien direct. So, dus nee, even serieus. Dat is de bekendste familienaam in Suriname. Pinas. Zo. We Alten met de bekendste familienaam. Maak bekend. Taki a herverkoop- en afschietperiode. De nou van 27 december tot 1 januari. Hij geeft aan dat van 2 januari is vervallen. Dus even berekend taki. Want toen loslopende Yorkse. Want toen York aan een bakroesa buurvrouw zoetbombel is de. Dus je denkt misschien hebben ze onderdak gezocht bij jou. En dat je zoetbombelt op 2. Beter ik op baarden gewoon gaan jullie door. Dus heb je in afzoet nog een rakatakatakatakat boom. Zo. Je leest haar tekening. En Volvo. Dek. En is dat tak altijd met baarden maar van bikers unit. Noem maar bikers unit apart. Want je hebt 2 bikers uniten. Even, sorry. Units. Nee, units. Je neemt me uniten. Nee, het zijn geen bikers uniten. Je hebt een bikers unit van de politie. Die dragen blauw. En dan heb je een bikers unit van wie? De brandweer. Zo. Wanneer het Korps Brandweer Suriname. Wacht, even. De man pot N voor die bikers unit. En oh, serieus? Nee, mijn actie gewoon. Dat moet een lange fiets gaan maken. Maar Arkino, een bikers unit voor brandweer ook toe de actief sinds 24 november. Dat doen ze het ook op de fiets. Ik ben benieuwd als ze met hun eigen slang gaan moeten blussen. En hun eigen tank gaan moeten gebruiken. Ik weet het niet, ik stel alleen maar de vraag. Maar zou kunnen voor een voorlichter voor brandweer. Nadat eigenlijk Asandis dit bedoelt. Om de mensen preventief te kunnen wijzen op de zaken die fout kunnen gaan. En in begerekend taki. Van eind van jari en Dorothy. En de man tak is maand van het jaar. Mofo jari. Dekke Willem Singh. Dat bijna een jari kabalebo. En een ongeluk schuilt in een hoekje of wordt gestuurd door een bonumang. Maar dan moet je voorzichtig zijn. Maar sinds 25 november. De bikers unit voor een brandweer Suriname. Die ook toe actief om erop toe te zien. Dat Noah's mannen doen aan vuilverbranding. Dat er ook geen minderjarigen bezig zijn met vuurwerk. En Arki, luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Dat na voor de preventief bezig. Voor voorkomt dat tacklebox ticket I love SME Suriname. Je leest haar tekening en Volvo.
Tap, pa, dek. En Koluka dashboard even. Zij dash komt op haar bord. Wel, in de afgelopen 24 uur zijn er 86 nieuwe gevallen bijgekomen. En uit die groep blijkt dat de active cases de ontstaan is de netti. Dus dat de eerste netti gevallen zijn komen bij de authority. Dat 244 active cases. Agerlijk we bij crème bakken. Agerlijk als we bij tek tempo bakken. Als agerlijk we go bakken in het tempo van augustus. Dus dat we doen belief beroep op alastrana man. Voor tek de nodige voorzorgsmaatregelen in acht. No petty label, no jump on a box site, no sick, no asma anu. Isabi, zorg ervoor dat je te alle tijden naar je handen moet wassen. Je mond en neuskap behoorlijk op moet hebben. En ervoor zorgen dat je nog een petty label. Dus kom niet te dicht bij mij. Zo. Je leesaantekening en Volvo. Ta, pa, dek. En ze zijn nu weer naar huis. Ze zijn nu weer naar huis. Ja, ze zijn nu weer naar huis. En een vliegtuig bracht ze thuis. Zo. Wel, het gaat om een x-aantal Cubanen die hier waren gestrand in de afgelopen 5 maanden. Want wegens a COVID-19 pandemie. Dan nog een vliegtuig naar bij vrij. En dan ben ik tak wat ik bus lik taxi. Want bus nee rijden dappen. Dus ik heb berekend dat de terugvlucht is mogelijk gemaakt. Met tussenkomst van de minister van Touw naast Touw, TCT. En ook de ambassadeur voor Cuba hier te landen in Suriname. Dan hebben we City Center Asan Bununus. Want ik heb berekend dat de mensen waren gestrand op 14 december. En ze konden niet wegvliegen. Maar nu is het georganiseerd. San Taekwondo Bununus. Dat de man kan lusuk moppen uit Isle of SME Suriname. En terug naar hun land van herkomst. Je leesaantekening en Volvo. Ta. Pa, dek. En het Hof wijst vrijlating van Housiel af. Want is op in een spraakmakende zaak. En weer het ook een bombel demi accident of choice. Even, ik kan gewoon take one toeval bombel. Dan kom lukken even naar dappe amonide. Want is op tak een vraag bij gesteld. Het was een vraag van de mannen van de straat. Rechtstreeks gericht aan die mannen van de staat. En toen het toenmalige president bij wraak. Na pia monde wajere pia monide. Pa monide wajere pa monide. En eigenlijk de man kan gewoon bombel nou. En een bombel schrijft nee, pa monide. Weet je waarom? Omdat if je bij een bombel zo doet, na vraag dat je stel. Dus daarom ik kan u pot olanga, je weet, ik ben van Bagdad. Bagdad na kanu we sutu. Is op den bamboe kanu tok. Bamboe kanu we sutu. Dus ini ibri wa loslopend jorka die berekent tak olonko bakasi na pasi. Schot ook kisi. Kanu we sutu. Direct de baka. Je begrijpt samen bedoel. Maar gerleki den kanu no sali. Bombelange vuurwerk no dweng. Want in berekent tak het Hof van Justitie heeft maandag het verzoek van vrijlating van Faranas Alibax Housiel, directeur van Legal Compliance and International Affairs bij de Centrale Bank, afgewezen. Dat Wantaki ze gaat luisteren naar bombels van binnenuit. Weet je hoe tof het is? Je kan zenden in jouw pong. De rustig langs de kerstboom is dat een zingen kerstpoku. Dat je nog maar zing mee, want ik daarin zee. En voor zijn vaseline, shock. Crimineel bradis koppige behoefte. Maar dan luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Een mogelijkheid. Dat kan de onderzoek kan broeien. Of net zo lijkt van hoef dat verdwijnt met de noordenzon. Misschien plotseling eerder sim salabim en no one will see him. Begrijp je? Dus dat de man geberekend taki. Wat we begin melden alle desma. Dat u nog een vrijmersum niet zo derm. U nog een lucendo ningen. Niemand mag vrij. Want if u luswang na direct wabif zoeken na nga kandra, lek van papa touwtje besingi. Dus daarom blijft mevrouw Faranas Alibax Housiel aangehouden. Je leesaantekening en Volvo. Ta, pa, dek. En VMS heeft gezegd wabif naka djeng. Wabif luide aan noodbel. Want pe uno ben in de verwachting. Pe uno ben verwacht takabokong is het toch gekomen. Pe ube hoop takanokong is het toch gekomen. En door wie is het gekomen? Zuiver. We arkiluku zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. De tweede golf van besmettingen is een keiharde realiteit. De Vereniging van Medici in Suriname. Ik begin barbecue afvallig muziekschool. Ik begin melden aan gemeenschap. Dat de man bezit dat timingblad en wachtie.
En de bewaarschuwers nang dat als en indien wij niet voorzichtig zijn, na uno voel je het zo. We aiba, ik voel het. Maar namens een minister, dan min bigi melde alasma. Tak zorgu tak je hoor je jari kring. Want no een boesboesin om defi kweki alata en alata dadelijk controle mois sa verkleinde streefje en plotseling bigi redelijk booster in je osso. Voorzichtig, want een tweede golf nou een realiteit en dat om de het best voor neemt tapu. Voorbereid, dikke Willem zingt op je flashlight aan een reservebatterij na osso. Bij no voor watra, zorgu tak want tu boschuitjes de altijd zijn kan jam sibere de bong. Want ano grappa jadis, ano de grap ajadis. Jelle sa tekening en Volvo. Ta. Pa, dek. En net zoals ik u al zei, kan je bij slagerij Ashraf alles halen pan klaar. Dat want tak na leg in adikba. De ma hoor rekening naar het feit dat nono dat je weinig tijd hebt om alles te doen. Dus dan gebruik een slagerij Ashraf. En wacht u, alles aan zit, appartement, kap, klein, je begrijpt. Ja, me bedoel, zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. Weet je zien. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig, zeg. In je eigen programma. Tapadek.